absoluut ongelooflike ervaring. Ongelooflike gevoel is dat het onbeschrijfelijk is. Mensen kunnen hoeveel bekers winnen, maar ja, het ene is speciaal. En ik denk wat het ene nog meer specialer maakt, is die feit dat het onze Crusaderskap zijn eerste finale is en eerste beker wat in onze recordgeschiedenis van 16 jaar kon winnen. Dus dat maakt je gevoel net absoluut ongelooflijk. Het was een goede jaar, ik moet zeggen, die jongens heeft gefight voor het. Eén ding wat voor ons, waar het ons altijd aan gegloeid, ons wordt hier een legacy los. Ons wil de eerste span wees wat die bekerpak dient te vat. Al wat ons aan gedink het heel jaar is, hoe ons het gaan doen, hoe ons gaan werken en ons het week na week, het game voor game gevat. Ons het geveeg afvoer en elke een het gegloeid. Ik moet ook dankie zeggen voor al die supporters, wat heel jaar langs die PA kon staan en wat ons kon supporten. Zonder hulle zullen ons het nooit kon gedoen het nie. En vandaag is ons allemaal als geweest. Het kost Evergreens briljante span. Niet voor ons op een skankmotor, geen clubwaardiging. Maar ik moet zeggen, wij danken aan die hemelse vader ook. Het is allemaal gespaard, geen ernstige versiering. En het was een lekker win vandaag.